staatssecretaris hierover. U weet dat het rapport Ketenen van het Verleden, natuurlijk, dit is nu vandaag een reactie erop, maar dat de eilanden niet... er was heel veel kritiek op de inhoud. En met name Aruba, ja, die wordt amper genoemd. Als je al aan het voorwoord kijkt, wordt die overgeslagen. En wie verder leest, ziet weinig terug daarvan. Is het dan mogelijk dan, bijvoorbeeld als Aruba dus weet wat hij wil... en vaak praten we natuurlijk over reparatie en dan geld... dat er dan nog aanvullend naast wat er nu al aangeboden wordt... in reactie op dat rapport gaat komen vanuit Nederland? Nou kijk, als je kijkt naar de geschiedenis van slavernij in Caribisch Nederland... de landen die toen nog geen landen waren en Suriname... dan zie je grote verschillen tussen de 6 eilanden en Suriname. En ook om eventjes gewoon dicht bij huis te blijven. Als het gaat om slavernij zie je een groot verschil tussen Aruba en Curaçao. U zag ook vanochtend in de speech dat premier Rutte veel sprak over Suriname. Enerzijds heeft dat te maken met bewustwording die in Nederland, in Europees Nederland, voor een deel nog moet plaatsvinden. Omdat ook in Nederland, als het gaat om de bewustwording, de verschillen tussen bijvoorbeeld Curaçao en Suriname aan de ene kant en om hier dichtbij te blijven Aruba en Bonaire aan de andere kant, dat die nog veel meer naar voren moeten komen. Als je kijkt naar de situatie in Aruba, op Aruba, dan was die niet vergelijkbaar in omvang met datgene wat er gebeurde in Curaçao en Suriname. Maar zoals ik vanochtend ook zei, niet in mijn speech overigens, maar wel in 1-op-1 gesprekken. Als jij 1 tot slaafgemaakte bent, dan maakt het voor jou niet uit of je 1 van de 500 of 1 van de 50.000 bent. Jij bent het tot slaafgemaakte. Dus voor ons was het als Nederland ook heel belangrijk om niet te zeggen, we gaan bijvoorbeeld naar Suriname, Curaçao, Sint Maarten en de anderen kunnen naar het scherm kijken. Nee, het was voor ons belangrijk om naar alle 7 op hetzelfde moment te gaan. Om duidelijk te maken dat er weliswaar historische verschillen zijn, maar dat er geen toekomstige verschillen zijn en dat het voor individuen niet uit mag maken. En zoals uw minister-president ook net zei, is het zo dat wij vanochtend een 3-tal zaken hebben genoemd waar je in ieder geval naar moet kijken. Maar ik heb u ook genoemd dat wij daarnaast een fonds neerleggen. Dat fonds is niet geld wat wij alleen of grotendeels in Europees Nederland zullen gaan besteden. Dat is ook geld bedoeld juist ook voor Suriname en de landen in het Koninkrijk en de bijzondere gemeenten in het Koninkrijk. Ja, en de reactie is natuurlijk dat het niet genoeg is. In die zin van waarom gaat het een slavernijmuseum, hè? Dat zijn de reacties die ik ook gehoord heb al eerder en vanmorgen ook. Van waarom gaat er een nationaal slavernijmuseum komen? Want nationaal betekent in deze zin Europees Nederlands en niet hier. Dus daarom mijn vraag was oorspronkelijk van oké, komt er dan nog aanvullende dingen als dus straks uit die werkgroepen, commissies allemaal zaken bepaald worden over dus, laten we zeggen, de achterstand, et cetera. Ja, mijn formele antwoord moet zijn, ja. Dat weet ik niet, omdat we juist in samenspraak met de landen het verdere gaan invullen. Het niet-formele antwoord, wat ik tegen u geef, is dat het mij hoogelijk zou verbazen als Aruba met deze 3 projecten waar uw minister-president zojuist naar verwees, klaar zou zijn. Oké, mijn laatste vraag, mijn derde vraag. U had ook, we hebben het ook natuurlijk over in het verlengde kolonisatie, want ja, dat heeft ook met elkaar te maken. En u heeft het genoemd, premier van Aruba, maar u heeft daarna ook gereageerd op een vraag in de zaal. En u zegt, ja, ik zie ons als 2 gelijken, als landen. Gelijkwaardig, ja. Dus mijn vraag is aan de premier of u dat ook nu zo ziet. Dat u gelijkwaardig met alles in de samenwerking, et cetera, met Nederland. Ziet u dat ook zo? Er zijn zaken waar we aan moeten werken. Maar wat dit punt betreft, en zeker in het kader van heling, herstel en verzoening, zullen we dit aanpakken op gelijkwaardige wijze.
Er zullen altijd verschillen zijn. Nederland is een groter land dan Aruba. Dus de vraag, wat is gelijkwaardig, moeten we samen gaan invullen. En daar ook verder invulling aan geven. Ik heb er alle vertrouwen in.